Het is een komen en gaan van mensen bij de twee gemeenten in Jensum. Familie, oud-reetrieders en een soort dorpsgenoten komen afscheid nemen van reetriedlegende Atsje Keulen-Deelstra. Het is een tante van mij en ja, heel indrukwekkend. We hebben van alles van begin aan meemaken. Ja. Ja. En hier toch dat je je herinneren van het zoals drukwijze. Ja. Hoe christelijk ja. Ja, maar dat moet je van dan goed van. Risico toe de grauwen, hè? Ja. Ik ben mijn hele leven al hier in het dorp. Als vroeger aan het rieden was, dat we rieden aan het leren was, dan had je ook altijd te zien op de ijsbaan. En dat is al een wereldkampioen net te zien. Ja. Te zien als we wat rieden koers, ja of nee. Dat vind ik een geweldig meisje. Gewoon echt uitmuntend. Ja, wat voor vrouw hier? Een hele gewone vrouw. Echt gewoon als ze met sport bezig is, echt actie. En het stuurt weer altijd fanatiek, boeren, altijd arbeiders, alles. Atsje Keulen-Deelstra is in beslettenkring cremeerd.